156 jongeren geven samen concert. Tafeltennisvereniging voor het eerst een nieuwe hal. Het is vandaag 28 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Korfbalvereniging Oranje-Wit won zondag de derde editie van de Van Rij Cup. In de strijd tussen de korfbalverenigingen de Peelkorf, SVOC 01 en Oranje-Wit was de Leunse korfbalclub de sterkste en mocht de wisselbeker in ontvangst nemen. Oranje-Wit behaalde 14 van de 16 te behalen punten. Alleen het laatste duel van het eerste team tegen de Peelkorf ging verloren, 5-7. Alle andere wedstrijden van de jeugdteams en het eerste en tweede team werden in winst omgezet. De Peelkorf eindigde als tweede met 8 punten. SVOC 01 werd derde met 2 punten. De trotse nieuwe voorzitter Jos Klaassen van Oranje-Wit kreeg uit handen van organisator Henk Degens de wisselbeker. Na SVOC 01 en de Peelkorf is Oranje-Wit in 2013 de derde winnaar van de Van Rij Cup. In Aula C van het Draailand College vond gisteren het jeugdfestival Play It plaats. De jeugdmuzikanten gaven gezamenlijk een bijzonder optreden. In totaal deden er 156 jongeren mee van bijna alle harmonieën en fanfares uit de gemeente Venray. Blitterswijk nam dit jaar voor het eerst deel aan het festival. Het evenement wordt om de 2 jaar georganiseerd. En dat is met al die verenigingen bij elkaar een behoorlijke klus. Ja, heel veel werk en te weten om de nummers uit te zoeken. Om de dirigenten dezelfde richting uit te laten kijken. Want geen één dirigent is het met elkaar eens. Wel als er op muziek staat, maar opvattingen zijn allemaal anders. Zelfs hoe de stoelen moeten staan, welke nummers er eerst gespeeld worden. De keuze van de nummers, ja, is een flinke klus. Hoe ziet het repertoire eruit vandaag? Modern repertoire en begrijpend voor het hele publiek. Want daar gaat het over. We kunnen wel klassiek spelen, maar dat is te moeilijk in het algemeen. En het publiek moet het leuk vinden. En nog mooier en nog eigenlijk belangrijker, de jeugd moet het leuk vinden. Want als die de hele dag hard hebben moeten werken, eigenlijk is het dan niet goed. Hè? Ze moeten met plezier hier naartoe komen en ze moeten vragen aan ons, mogen we dat de volgende keer weer? 's Ochtends werden de muziekstukken met behulp van 4 docenten ingestudeerd. Het jeugdfestival wordt georganiseerd om een aantal redenen. Een paar dingen. Om de muzikant wat muzikaler te maken, technieken bij te leren, de invloed van een andere dirigent te hebben, daarmee om te gaan en dat ze met elkaar omgaan. Het hele gemeente Venray. Ik zeg niet dat het eraan komt, maar ik heb toch wel eens de indruk dat niet alle kerkdorpen een fanfare of harmonie blijven houden. Dus we moeten elkaar leren kennen, met elkaar omgaan. Dat is heel belangrijk. En net voordat het concert begon spraken wij ook nog even snel met wat jonge muzikanten. Zij hadden de hele ochtend hard gewerkt om de muziekstukken in te studeren. Je doet voor het eerst mee, hoe vind je dat? Leuk. Wat voor instrument bespeel jij? Saxofoon. Waarom doe je mee vandaag? Om beter te leren spelen. Ik speel de trompet. Wat vind je zo leuk aan trompet? Ik vind het geluid heel mooi. Hoe lang speel je al? Ongeveer 2 jaar. Hoe ging het oefenen eigenlijk? Heel goed. Geen moeilijke nummers? Jawel eentje, maar die is aangepast en die is er nu uit. En daar hebben we een ander voor. Vind je dat nummer dan ook het spannendste om te spelen of niet? Ja, eigenlijk wel. Wij doen op een emmer. Wat vind je het leukste nummer dat je dadelijk mag doen? Wij hebben maar 1 nummer en dat is brand. Nou ga je dadelijk optreden en wie komen er allemaal voor jou kijken? Papa, mama, mijn broertje, mijn zusje, opa, oma. En van veel van de jonge muzikanten was de hele familie aanwezig om naar het concert te luisteren. De aula stond vol met onder andere trotse ouders, broertjes en zusjes. Onder leiding van dirigent Ad Lameris brachten de jonge muzikanten een 1,5 uur durend concert met veel bekende nummers.
Vanaf het Sint-Anna-terrein klonk afgelopen weekend weer Duitse muziek. Hier vond alweer de derde editie van Oktoberfest Venray plaats. Op vrijdag waren er zo'n 400 tot 500 bezoekers. Zaterdagavond was de drugsbezochte avond met zo'n 1200 mensen. In totaal zijn er ongeveer evenveel bezoekers als vorig jaar op het evenement afgekomen. Dit weekend waren er wel meer mensen verkleed dan de afgelopen jaren. De topact van het weekend was Dieter Koblenz. Het Oktoberfest wordt volgend jaar wederom georganiseerd. De tafeltennisheren van Red Stars behaalden zaterdagavond in hun gloednieuwe tafeltennishal een knap 5-5 gelijkspel tegen de koploper in de tweede divisie, Westa 2 uit Wessem. De Venrayse ploeg speelde een uitstekende wedstrijd en boekte winst in de enkelspelen door Ronald Bogaert en Frank van der Vleuten, die beide 2 maal wonnen, en Patrick Zwiers, die een enkelspel op zijn naam schreef. Het dubbel Zwiers van der Vleuten moest de winst aan de gasten laten. Ook de tafeltennisdames deden dit uitstekend in de prachtige nieuwe accommodatie van Red Stars. Koploper Westa 2 uit Wessem werd met 5-5 bedwongen. De thuisploeg speelde uitstekend tegen de titelkandidaat en won in totaal 5 enkelspelen. Joan Arts en Miranda Jaspers zegevierden beide 2 keer. Lynn Martens bleef op 1 winstpartij steken. Red Stars, debutant in de tweede divisie, draait door dit resultaat uitstekend mee in de competitie. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrijwel droog. Morgen overdag is er een afwisseling van opklaringen en stapelwolken. In de loop van de middag vallen er enkele buien. Deze buien zullen wel weer snel wegtrekken. Het wordt 's middags tijdens de zonnige periode ongeveer 13 graden. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.